Hij is vet.
Ik sta daar echt zo. Ik denk, waar ben ik? Ja, gezellig man. Leuk. Hè? Pak maar even eens uit. Hij zei nee, ik moet nog beginnen. Ja. Jezus. Hij is vet. Jezus. Hij is echt geniaal. Super mooi. Veel mooier nog dan ik had gedacht dat hij zou worden. Nou, nog kijken of het Vet man. Ja. Jezus.